Het Cambuurjournaal wordt mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra Drijsma en Wierda Partners Vermogensbeheer. Welkom bij het Cambuurjournaal. Na een prachtig Peerske weekend, overwinningen op Volendam en Sontwa op Excelsior, had Cambuur geweldige stappen gezet in de richting van promotie. Stadig gewoon begint dat gevoel wat te leven. Nog 6 wedstrijden te gaan en als ze daarvan 3 winnen, dan ben je helemaal wis dat je die promotie binnenhoudt. Het komt dichterbij, maar de vraag is eventjes, hoe leeft dat in de groep? Is het aftellen al begonnen, trainer Henk de Jong? Ja, maar dat mag ik mooi, hè, daar mag ik geen les van hebben, daar mag we juist van genieten en nog meer kracht, ja. Vandaar weet ik een prachtige wedstrijd houden dan Menje, dat we de eerste helft gewoon waardeloos spelen. We gewoon, en ik kijk maar wat jongens aan, weer een beetje in de euforie, onbewust, hè, want die jongens ik gaan nooit een klacht. Maar in de euforie van Volendam echt heel goed spelen. En dan in één keer voetballen. En het is een goed Excelsior. Laat dat even een compliment aan Marinus Dijkhuizen. Dat we een goede zinstander in. Ja, maar als dan het wat we het laatste jaar horen kennen, ja, dan had je wel een goede ploeg gehad, ja. En dan naar de zinstander van deze week. Dat is FC Den Bosch. Steert onderaan. Maar zou wel trainer Henk de Jong er net naar zijn. FC Den Bosch is gewoon de volgende zinstander die het net te onderschatten is. Den Bosch viel ik net als onderaan. Jack de Gier is er nou. Ik weet een beetje hoe die denkt over voetbal. Die wil ik aanvallen en druk zetten. Dus dat is een heel andere wedstrijd. En ik vond Zierik een heel aardige ploeg. Dus nee, onderschatting is geen sprake. Nee. Nou, binnen de ploegen die lezen 2 bussen van de goal en zoek het maar uit. Dat hij hem vaak mooi maken. Hij hem echt net gewoon liever dat een ploeg maar gewoon begint te voetballen. Nou, maar dat is leuk om te zien, bedoel ik al leuk. Hè? Ja. De short uitslag showen wel. Maar Jack de Gier is net, Jack de Gier is gewoon aanvallen. En ik druk zetten. Nou, dat vind ik leuk. Dus nou, daar had er wel zin aan. Ex-verdediger Alex Bangura, even de vraag. Alex, is het aftellen al begonnen? Hoe zit dat eigenlijk in de groep? Vertel dat eens. Ja, nog 6 wedstrijden te gaan. Dus ja, aftellen. Nou, we kijken het gewoon wedstrijd voor wedstrijd. Dus uiteindelijk is het wel aftellen, ja, zeker. Ja, maar ik kan me toch ook zo voorstellen dat dat moment dat langzamerhand dichterbij komt. Jullie winnen, Graafschap laat weer punten liggen. Dat er toch iets ontstaat van nou moet het ook maar zo snel mogelijk gebeuren. Ja, precies. Nee, wat ik net zeg, we kijken het wedstrijd voor wedstrijd. Dus door morgen 3 punten te halen kan je hele goede zaken doen. En dan kijken we weer naar de volgende wedstrijd en dat is weer Helmond. Maar dat is nu nog niet belangrijk. Ik denk dat we morgen gewoon eerst de 3 punten moeten halen. En dan, ja, wie weet, laten onze concurrenten dan nog punten liggen. Dan is het extra goed voor ons. En ontzag hier het oordeel van de trainer en de speelder. Maar laten we vooral u Erik even te luisteren lezen bij de echte kenners van Cambuur. Rond voordat de training uiteindelijk zet, komen ze 1 voor 1 aan bij het stadion. De mandjes bij het stek. Ze binnen er alle dagen en slaan werkelijk in de training hoor. Oh, we zijn met een man of 15, 20? Zo. Maar je bent 65-plussers, hè? Ben jij nou degene met het meeste verstand van voetbal? Nee, dat is Willem. Dat is direct Willem, die komt eigenlijk wel op fiets en die moet maar even vragen. Maar dat vindt Willem zelf hè? Dat hij het meeste verstand van voetbal heeft? Ja. Die heeft in ieder geval wel altijd de mond open, hè. Nevens deze zaakkundigen is het net langer de vraag als Cambuur kampioen wordt, maar wanneer? Als nou naar misgaat, dan vreet ik mijn schoenen op. Hey. Wielst de training uiteindelijk zet, nemen de pensionado's nog even de kwaliteiten van de selectie terug. Denk je niet dat je op Eredivisie niveau als je met kan, wel? Hij speelt net dat goed. geloof ik niks van. Zoveel verstand heb ik wel van voetbal. Ik vind het een hele goede verdediger. Het is een geweldige, leuke vent. Dat is dan mooi metgenomen. Maar hij moet niet opbouwen. Nee. Ja, dit is een Willem Visser. Hey Willem. Hey, beste jongen. Ja, wat wil ik graag weten? Hoe zit het met de kampioenskriebels? Ik was de enige van dit soortje die nog wel wat angstig was. Want ik zei, ja, we lullen wel lekker, want het waren nog 6 wedstrijden. 18 punten. Dus zo makkelijk lijkt het niet. Maar als je nou Den Bosch pakken en dan natuurlijk dat Helmond Sport, nou dan begin ik erin te geloven. Dan pas? Dan pas, ja. Want ik zal je vertellen, PEC Zwolle stond een keer iets van 12 of 16 punten voor. Ja. En die haalde het ook niet. Nee, die redden het niet. Die redden het ook niet. En dat ben ik nog niet vergeten. Else training komt Henk de Jong evendel om een praatje te matchen.
Dit keer gaat het door de komende tegenstander, FC Den Bosch. Dus tegen Den Bosch hebben we het ook moeilijk gehad. Wees dat hoor. Haha, lastig. Met die Hornkamp, hè? En die Postema. Nou, we gaan gewoon door. We hebben 76. En Frans weet hoeveel we moeten hebben. Want dat is de vraag die u al je dwaande houdt. Wanneer is het Safier? Wanneer promoveert het Cambuur naar de Eredivisie? Als een beetje mazzel heeft dat ze met een week of 2 promoveren. AZ, hè? Ja, tegen AZ. Jong AZ, denk ik. Ja. Kijk, en dat vind ik gewoon het belangrijkste. Hij is dan tweede of eerste wust. Dat zijn we niet zoveel. Kampioen is prachtig. Maar als tweede wust, het is hetzelfde resultaat. Dan ga je over. Dat is het belangrijkste, denk ik. Maar de verkiezing is dus nou... Friesland mooit weten, 23 april, Jong AZ uit, Cambuur promoveert. Ja, maar sorry, ik heb geen glazen bol, maar ik denk dat het die kant uit gaat. Ja, denk ik. Zo, dan weten we dat ook weer en dan kunnen we naar de opstelling daar. Er is net zo volle nijs te melden, want dezelfde Alve-spelers die de wedstrijd begonnen in Excelsior, staan ik nooit in FC Den Bosch in de basis. En dan de wedstrijd waarin Cambuur al direct van Kiet duidelijk maken dat er wat te helling wezen moest in Den Bosch. Het is echt de ploeg die het onder ons zit. En dan kun je wel zeggen van ja, dat is onterecht. Maar als je direct afpakken kan, dan zou dat mooi wezen. En dat gebeurt hier. Maar het schot van Orad Mangoen in de 4e minuut. Keeper Wouter van der Steen sjocht er net heel lekker uit. Zit er wat onder trog, maar het is wel een geweldige opening van Cambuur zelfs. Want binnen 4 minuten zit er een 1-0 vastsprong op het boord. Het is de bal die komt van Bangura en dan is het Orad Mangoen die het voor de 1-0 zwargt. Dat is lekker. Dat is lekker voetballen in Cambuur. Voetballen echt lekker in die eerste, steeds 20, 24 minuten. Hier gaat Kalonder van Trog. Boem, onderuit. Ja, dat is logisch. Christian Baks is de skiertjocht en hij wiest gedecideerd, zodat ze mooi het, naar de stip. En dat betekent dat Cambuur een penalty krijgt te nemen. Trog Robert Muren, uiteraard. Het is Lorenzo Soares van CK die de overtreding begeert. En daar zit Muren klaar voor doelpunt nummer 32. Uitermate beheerst. En dan is er een neer onder de hoorwedstrijd in de maak, zo niet zeggen. 23 minuten spelen en dan komt hij nog een keer die penalty. En dan steer je maar 2-0 voor in het onder ons staande FC Den Bosch. En wat er dan vervolgens in de lieven koppen en ledematen van Cambuur kroept, ik weet het net. Maar dan is het duidelijk dat hier al een enorm signaal wordt trok FC Den Bosch. Trok deze enorme kans net te benutten, maar niettemin. Ze weet het, Romano Postema is een gevaarlijke speler. Hij mist hier nog wel, maar hij zal dadelijk nog even een haatrol spelen in deze wedstrijd. Het is FC Den Bosch dat eigenlijk het initiatief oerneemt. Hier is een redding van Sonny Stevens en boem, daar is hij weer. Romano Postema, ik zei al, even opletten, dat is best een goede speler. En die tikt hem er nou in. De redding van Sonny Stevens, de keeper van Cambuur, is in eerste instantie, mag ik zeggen, fabuleus. Ja, dat mag ik zeggen. Maar dan is er uiteindelijk toch de afwerking van Romano Postema. En het is eigenlijk een echt wel terjochte dat FC Den Bosch de wedstrijd toch weer wat kantelen liet. Want ze zijn gewoon even de betere ploeg. Het is een mooie voorzet. De kopbal is oké. En dan is de redding dat ek. En dan kan Muren er net verzwargen dat Postema scoort. Dus zij is het 2-1. En wat Cambuur weer even bij de les komen. Ja, dat valt net mooi. Als je een beetje in de laconieke houding staat binnen. Maar hier is Orad Mangoen. Oh jongen toch. Hij chipt hem doorheen. Allereerst dat weer de gedachte. Maar joks van hem stier Antonia. Al deze. En het is op slag van rechts 3-1 voor Cambuur. En dan ga je alsnog een neer door de halfwedstrijd. Maar dat zou nou dus eventjes oors willen. Want hier komt weer FC Den Bosch. En dan is hier de doelpunt voor de ploeg uit Den Bosch. En het is gewoon een prachtig doelpunt. Moreno Klas is de makker van het doelpunt. En in Stefan Trijen in een rechtstand komt er een 2-2 rechtstand op het boord te staan. Ja, de voorzet is weer van die prima speler Romano Postema. En het is Moreno Klas die de 2-2 ontekent. En dan weet je als Cambuur dat er in de rest even wat gebeuren moet. Dan zijn er spelers die het opstaan en eventjes wat zezen daar in de rest. En dat had dan direct de val, want hier prutst, ja, ik ken er geen woord van vinden. Prutst Michael Breij de bal achter Wouter van der Steen. En dan is het binnen een minuut 3-2 voor Cambuur. Nou, dan denk je van, die hudden worden niet vallen binnen in de rest. Met name toch de spelers, die hebben we vertuten die in. 3-2 is het voor Cambuur. Maar ja, Den Bosch is een ploeg die ik eigenlijk niks te verliezen had. De trainer is Jack de Gier. Dat is de oudspits van Cambuur. En je witte, die wolf gewoon
ja, voor de Weensgien. Die wil onvallen, die wil net een bus parkeren. Hier een aardige poging van de invaller Don Balsjes die eruit tikt wordt door Sonny Stevens. Maar het is op een Den Bosch dat druk zet op Cambuur. In Savilie eigenlijk een mooie wetter. De Soel wil eens een treien onkomen kennen. Wat zeg ik? Er is hij al, de treien. Oei, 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 van Jis Hornkamp. Dat is een oud sportclub Jereveen-speler. En hij zet in de 74e minuut Den Bosch op een naast Cambuur. Treien. Het is net boete spul. En dus maakt het al die terug in. En dan kan Cambuur een opmaatje voor misschien wel een hele hitte slotfase. Dat zal het zeker worden. Maar de mat weer scoort worden, wil Cambuur toch met 3 punten uit Den Bosch komen. Hier is dan Nick Dodeman. Jawel, hij is in de ploeg komen in de 77e minuut. Afkomstig van Volendam. Nog net echt lekker in zijn vel bij Cambuur. Maar dit kan helpen. Ja. Hoedemakers met de vrije trap. Prachtig onstien. En daar is dus de kopbal van Nick Dodeman. Dan is het 4-3 voor Cambuur. En dan wordt het beelden knijpen werkelijk. Want het is Den Bosch dat ziek het. Nou, de zoveelste keer dat er een ontsluiting komen moet. Maar ja, dan weet je echt dat er rondte komt. En hier kan Cambuur eruit, aan de rechterkant. Kan de Ljouters de zaak ommaatje. Ja, wees, want hier komt Muren al. Dat is toch opgelegen Pandoer. Nee, dat is het net. Wouter van der Steen, de keeper, die pakt hem nog. Hoho, dit is net des Murens. Want normaal sprutsen hing je deze ballen er wel in. Bangura dan. Maar de paas naar Orad Mangoen neemt hem goed aan. Kan naar links, kan naar rechts. Maar wat doet hij? Hij shit. En dan is het 5-3. En dan is de zaak beklonken. Want dit is al in de blessuretijd van de wedstrijd. En dan wordt het 5-3. En dan weet je het, nou is het clear. Op een ijs zit Bangura onder de basis. En is Orad Mangoen de aanmaker namens Cambuur. Boom, daar hangt hij. En dan is het clear. 5-3. Wat een opluchting en wat een strijd. Want jongen. Hoe volle ouder kun je worden in 2 keer 3 kwartier voetbal in. Maar Cambuur wint wel met 5-3. Henk de Jong, hoeveel hier kun je ouder worden in 2 keer 3 kwartier voetbal? Ja, maar wel een prachtige wedstrijd. Hè? En we worden zelf het makkelijk. En ik de complimenten bij voor Den Bosch. Spelen frankenvrij, goede spelers. Jonge jongens, maar talentvolle jongens. Ja, en die ben voor de goal wel goed. Hè? Dat is het jongens in Go Eagles, draaien. Als je maakt je wel goals. Maar we maken het dus zelf ook moeilijk. Even naar die wedstrijd. Want die komen binnen 23 minuten op 2-0. Het is al jaar oké, het is prima. En dan opeens krijg je de indruk alsof de gemakzucht in de ploeg sloopt. Is dat een goed woord, gemakzucht? Nog gemak krijg je iets minder van, maar vooral iets minder wijs aan de bal. En dan net goed troddek staan, waarop we op afstand dekken. En dan kan je voorzetten en dan rennen ze de bal binnen, net met de man mee rennen. En dat is onbewust. Een momentje wat ik wel vind, vlak voor rust, Ragnar Orad Mangoen. Allezen. Allezen of gewoon Gino Antonio is er en dan moet hij allezen. Dan is het in je trein. Dat mag weten. En gelukkig zit er niet lijst binnen, want Giovanni Cotta zit er ook heel goed voor. Dus dan zit er gelukkig in. Maar dat moeten we wel leren. Maar wat het allermooiste wie de rust. Ja, ik heb zijn, doet je hem naar binnen gaan. Mijn indruk is dat er nou routiniers op staan in die pauze en die C7's. En tot hier en niet verder en allemaal er wat gebeuren. Zij iets. Worden die misschien hut binnen, maar die even nodig binnen. Hoe het zelf net het was. Geweldig. Ik vond het geweldig. En ik kies van de week. De trainer kan het altijd razen, want dan op een gegeven moment dan is helemaal niks. Dan denk je zeker, neem ik wel. En ik zei, noem maar hem zelf opstaan. Dat wie een na de wedstrijd in Excelsior. En no zo. En er stond de hulpploeg staan op. En wie hut in kwam er. En toen weet niet ik bam. En oké, tot hier. En nu gaan we weer verder. En toen dacht ik, mooi. Maatje Wik stappen in. Ragnar Orad Mangoen, is er toch sprake van enige opluchting na deze wedstrijd? Ja, zeker. Onszelf met vlagen heel moeilijk gemaakt. Maar ik denk, als je dan met de overwinning van het veld afstapt, dat wel voor opluchting zorgt. Ja, laten we de wedstrijd eens even belangs lopen. Want jullie komen binnen 23 minuten op 2-0. Niks aan de hand wedstrijd, denk je dan. Hè? En dan, wat gebeurt er dan in het ploeg? Want ik kreeg toch een beetje de indruk, het wordt allemaal iets te gemakkelijk opgevat nu. Ik denk dat dat op zich wel een goede conclusie is. Ik denk dat we daarna iets te makkelijk worden. Ik denk dat we ook heel makkelijk aan de bal konden blijven rond de middenlijn. Waardoor je zag dat we ook wat minder naar voren gingen. Ook omdat je al 2-0 voor staat. En dan zie je toch wel dat zij een paar keer goed eruit kunnen komen. En dat ze dan gewoon kunnen scoren. Dus daar moeten we gewoon mee aan de slag. Dat hebben we ook aan elkaar aangegeven in de rust. Kom je goed de rust uit. Dan misschien doordat je op voorsprong komt, gaat er toch weer een klein stukje concentratie vanaf, misschien onbewust. En daardoor krijg je hem toch nog een keer tegen. Alleen ik denk dat we al met al goed terug hebben gevochten en een knappe overwinning uiteindelijk. Dat hebben jullie absoluut gedaan. Maar mag ik met jouw welnemen toch nog even terug naar een moment vlak voor rust. Je komt alleen voor de keeper. Antonio staat rechts van je. Ik denk, leg hem af.
En je hangt en je staat op 3-1 en een minuut later is het 2-2. Ja, klopt, zeker. Ik heb het nog niet ik heb hem nog niet teruggezien, dus ik weet niet. Maar ja, ik hoorde van Antonio ook dat hij vrij was. En ja, dan moet ik daarin een betere keuze maken, denk ik. En ook de uitvoering of de keuze die ik nu koos was denk ik ook niet de beste. Dan had ik hem hard in de hoek moeten schieten, maar ik denk dat... Wat wou je doen eigenlijk? Lekker overheen liften? Ja, een kleine chip, maar ja, dat was geen goede beslissing. En ja, als Antonia vrij staat, dan moet ik hem de volgende keer gewoon geven. Zo simpel is dat. Ja. Maar we nou toch zeggen dat met deze slag en de uitslag van Almere bij Roda... Ja, kom op, dit kind toch net meer mis? Nou, we nou iets spreken, toch? Nou, we binnen heel goed eind op Wijgeert. En ja, die ben ik net gek en ik net. En die jongens weten alles wat Channel kwam en maat. Ja, het maakt wel heel raar in en redden we het net op. Nee. En wat een heerlijk gevoel is dat. En als dan ooit een keer de rust vinden kist, wat mij Jim zelf dan een enorm compliment. Ja, maar dat mag wel letter maar zo gaan, want dan heeft hij hier bovenaan staan. Wonderbaarlijk. Onvoorstelbaar. En de grote tegenslagen. En ja, ik wil wat lietse tegenslagjes en dat we het elke keer weer opbrengen. En het is begonnen met de teleurstellingen dat de supporters uit in het stadion kwamen. Wist nog met die auto's en de steun die we kregen. En toen heb ik zijn jongens, en eerst wie we een beetje, wist we hier wat les van. En toen heb ik voort zijn, nou maar wat stopje. En dan maar we vierde, want toen is met de winterstop op het 8e plak. En nu stonden we met de winterstop bovenaan. Nou, dat nood dan nog steeds. We zijn al vrij lang bovenaan geëerd. Ja, ik ken hem een beetje. Doos zeist het. Dank wel, jong. En hij lachte en Roemvoort. Cambuur stiet boppen aan. 79 punten uit 23 wedstrijden. Leel mij nog maar. Het kan absoluut net misgaan. Na je weken misschien al officieus promoveerd. De Graafschap, we noemen het waar. 67 uit 22. Almere liet punten lezen. Het is in Rode JC 66 uit 22. NAC Breda wint 66 uit 23. Onderaan nog altijd FC Den Bosch. Maar ik bleef het zeggen. De City ploeg voor Sluin onterjochten. En wedstrijden punten erbij. Cambuur komt staren gewoon dichter bij het grote doel, namelijk promotie naar de Eredivisie. Het kind de Jouters eigenlijk net meer ongaan. Alleen nog die laatste punten moeten er nog even komen. Om te beginnen met de eerstkomende wedstrijd, die is thuis in Helmond Sport. Doch te goed in deze periode en is er wel een net te onderschatten tegenstander. Maar goed, dat zal Cambuur echt net wel. Vreed, dan is het zover. Cambuur in Helmond Sport. En dan ben wij de sneuven zelfs weer met een nieuw Cambuurjournaal. Graag gedaan. Het Cambuurjournaal waard mij mogelijk maken door bouwgroep Dijkstra de Rijsma en Wierda en Partners Vermogensbeheer.